Ja, goeiedag Leeuwenleur. Mooi dat je allemaal weer klaar zit voor een Weltspraken podcast. Vandaag heel wat speciaals. We hebben namelijk een gast. En de gast, dat is Gaston Dorren. En Gaston Dorren is een Limburgs-Nederlandse taaljournalist. Zo noemt hij op Twitter. En hij, kun je wat vertellen over zijn beuken, over zijn kijk op de zaak van hoe Limburg, op onze Neersasse situatie en gewoon zinnige dagen spuien. Ik wil zeggen, laat gaan. Ja, we hebben dus nu Adeline Gaston Dorren. En Gaston Dorren komt uit Limburg, officieel. Ja, oorspronkelijk zou ik zeggen. Oorspronkelijk. En die woont nu in? Amersfoort. Amersfoort, aha. Dus die zit boven de rivier in de trucken. Ja, dat klopt, ja. Ik ben eerst naar Nimwegen verhuisd en dat ligt tussen de rivieren. En daarna naar Amsterdam en naar Amersfoort en dat ligt boven de rivieren. Wereldreiziger. Binnen eigen lijntje. Mooi. Maar ik heb een aantal lustra's die misschien niet helemaal het Limburgs kunt volgen, maar die kan je het Limburgs. Die kalt Limburgs, zoals dat bij jullie heet. Ja, klopt. Kan je misschien een korte intro geven wat Limburgs eigenlijk is? Ja, het is, wat de meeste lui wel weten, is dat het de streektaal is van Nederlands-Limburg en Belgisch-Limburg. Het is, als de historisch kijkt, een Frankisch dialect, juist wie Holles of juist wie het Brabants. En in tegenstelling tot het Twents, het Twents is natuurlijk een variant van het Neder-Saxisch, dat hoef ik echt niet te vertellen. Dat klopt. Er zijn een aantal gemeenschappelijke eigenschappen wel tussen het Neder-Saxisch en het Limburgs. Bijvoorbeeld dat voor i zeggen we het Nederlands ei heet, om eens het te noemen. Het is in het Nederlands een ver en het Limburgs een viever. En ik vermoed dat het in Twents ook een viever is. Ja, bij ons is het inderdaad ook een viever. En bij ons gaat het zelfs nog wat wieter, dat ook de W of de V nog in een W veranderd mangs. Dus een viewer. Een viewer, dat was ik niet. En ook in het Limburgs, en ik denk ook in het Neder-Saxisch, door de werkwoord een beetje denken aan de Duitse werkwoord. Ja. In het Duits zegt natuurlijk, ik sehe, du siehst. Mm-hmm. Er ziet, wir sehen, ihr seht. Ja. Sehen. In het Limburgs zegt, ik zie, du siehst, hij ziet. Wir sehen, hier seht. En sie zien. Aha. Dus als bij het luisteren naar het Limburgs ook een beetje aan het Duits denkt, dat hulp wel. Ja, oké. Dus ook voor de Duitse luisteraars zal het even intunen wij, maar voor de rest kunnen we ons gehoord, zeg maar. Los voor het hopen. Ja, en als je het wilt weten, dan kun je natuurlijk gewoon reageren op weltspraken@gmail.com. Want zover zijn we inmiddels. Ik zijn gang zijn wij voor uw duidelijkheid, misschien dat je dat nog niet weet, een podcast op te zetten voor het Neder-Saxisch. Mm-hmm. En dan spraakbreed. En dus niet alleen kijken naar Twijs, maar naar het hele gebied, zeg maar. En ik denk dat ik dat een van de eerste missie. Maar wat vind je daarvan? Ik vind dat sowieso een heel leuk en goed idee. Leuk omdat het tamelijk origineel is in deze tijd. Hè. In de 21ste eeuw is dat niet zo gebruikelijk om te doen. Mm-hmm. En ik vind het een goed idee omdat ze door met lui ook meer bewust maakt dat ze niet alleen maar naar het westen hoeven te kijken. En met het westen bedoel ik dan de Randstad en ik bedoel het Engels. Mm-hmm. Dat ze ook naar het oosten kunnen kijken, naar het Neder-Saxisch in Duitsland. En ook naar het Duits zelf, maar goed. Ja. Kwestie. En zo over de grens heen kal, of over de peul, die geerluivig zegt. Ja. Dat is wel verriekend. Dat is wel. Ik herinner me dat ik een keer, en ook over de grens van dialecten, wie we nu aan het doen zijn, zo de grens van streektalen. Ik bedoel, veerverstoners goed. En ik herinner me dat ik een keer een avond lang met een Twentse cabaretière heb zitten kallen, met Nathalie Baartman. Oh ja. Het in het Limburgs en ik in het, het in het Twents en ik in het Limburgs. Mm-hmm. En dat ging eigenlijk prima. Dat was heel leuk. Ja.
want dat is eigenlijk iets wat... ik heb daar zelf een beetje onderzoek naar gedaan in mijn studententijd. Maar het is iets wat de geleerde lui receptieve meersprakigheid noemt. Oh ja. En eigenlijk is dat zoiets... Want het is een mooi bruggetje. Ik noem het altijd in kort lustenspraken. Want dat, receptieve meersprakigheid, dat is heel wat lettergrepen, heel wat syllaben voor onze Duitse methodes. Maar het kunt erop dalen. Ik spreek min een variant en I spreekt dat van u. Mhm. En toch verstaan we elkaar omdat die spraken zo kort bij elkaar linkt dat kan. En in Zweden en in Noorwegen doet ze dat. In Zweden en Denemarken, als ik het goed heb. En eigenlijk, in de afwezigheid van de standaardspraken van het Neder-Saxisch, is dat een wijze van communiceren die we eigenlijk altijd aan gebruikt hier. Ja, en ik denk ook dat lui die gewend zijn om Neder-Saxisch te kallen, of die gewend zijn om Limburgs te kallen, dat die een soort van tolerantie hebben ontwikkeld. En ik bedoel niet tolerantie in de idealistische zin, maar een soort talent hebben ontwikkeld om variatie te verstaan. Ik bedoel, ik ben niet zo vertrouwd met Neder-Saxisch, maar in het Limburgs is het heel gebruikelijk dat ze met verschillende dialecten kals, verschillende dialecten van het Limburgs, de verstijstig en af en toe hoorst het of het wat ze niet verstijs, of het grappigs, wat dan toch angst is of wat ze verwachts. Mm-hmm. En dat is zo'n deel van het dagelijks leven, althans in de tijd dat ik nog in Limburg woonde, in mijn jeugd. Ik weet niet wie dat nu is, maar ik denk dat het nog immer wel zo is dat Limburgers en nu in de Neder-Saxische regio, dat die een soort tolerantie en een talent ontwikkelen om met taalvariatie om te gaan. Ja, dat denk ik eigenlijk ook. Want een van de eerste dingen moet, als wie boet naar onze eigen dorp komt, waar je dan vraagt, is dan wie zingt dit en wie zingt dat? Ik weet niet, dat is iets wat bij ons vaker voorkomt. Ja. Dat, wie zingt wark en ieder zingt wark. Dat soort afstemmen, dat klinkt voor ons dan misschien, wie denkt er nooit zo oud, maar dat klinkt voor ons een beetje dorps eigenlijk. Maar het is wanneer wie ze goed met elkaar af te stemmen van hoe oud nou eigenlijk, hoe elkaar beter verstaat, zeg maar. Ja, en wat ik dan heel irritant vind, om daar even bij aan te sluiten, bij wat ik van de week gelezen heb, wat ik heel irritant vind, is dat ze die gewoon corrigeren, omdat ze vinden dat ze in die dorp A moest zeggen en niet B. Ja. Ik kom een voorbeeld tegen, dat was in het proefschrift van een Limburgse vrouw, die begin dit jaar is gepromoveerd. Mm-hmm. Die komt uit Remuñ, uit Roermond. Ja. En die gebruikte het woord tol. Versproken, vertaald, zag ze tol. En die was aan het kallen met een andere vrouw die uit Remuñ kwam. En die was heel erg, ik zal maar zeggen, lokaal chauvinistisch. En die zag, nee, in Remuñ zeggen van nee, tol, voor zeggen taal. Ja. Tol, dat is Maastrichts. Ja, dat is heel bekend, ja. Ja, ik vind dat echt irritant. Ik vind dat niet kennen. Dat gebeurt hier ook. En, ja? Ja, en ik vind dat inderdaad ook heel vervelend. Want ik denk altijd van, er zit zoveel aanwijzingen dat uw eigen dialect misschien net, ook net zo onbelangrijk is als dat van een ander, zeg maar. Ja, ja. Dus dat vind ik ook altijd. En helemaal ook een beetje van de oudere garde, zeg maar, van de oudere generaties, die dat naar de jongen toe doet. Zo van, je zingt dat niet goed. Of tegen nieuwkomers, als een nieuwe leu hierheen verhuist en die weet gerne Neder-Saxisch leren, dat ze dan zingt van, probeer het maar niet, want dat klinkt bij u toch niet. Oh, wat erg, ja. Tegelijkertijd ken ik me ook een heel klein beetje voorstellen. Want we hebben natuurlijk in ons gezin een bepaalde taal, dus mijn ouders en mijn zuster en ik. Nou ja, mijn vader is Duat, met ons drieën. Maar mijn moeder en mijn zuster, die zijn verhuisd. Die wonen nu eigenlijk kort op de diggende buurt, namelijk in Deventer. Mm-hmm. Maar het gevolg is dat vooral mijn moeder heel erg veel Hollese woord in haar Limburgs begint te verwijven, begint te verwerken. Dus opeens zei ze niet meer wiek, maar zei ze wijk. Mm-hmm. En dat moet ik nog wel een beetje op mijn tong bieten, moet ik eigenlijk toegeven. Ja, het is ook een soort, elkaar wat
een hanen toestekken, volgens mij. Dat is het ook een beetje. Ja, maar goed, in mijn hoofd staat niet te doen, maar ik versta nog wel. Ja, nee, dat gaat helemaal goed. Hartstikke mooi. Nee, sorry. Ik bedoel, mijn moeder hoeft dat tegen mij niet te doen, want die verstoor ik toch wel. Ja. Als hij tegen mij ook wijkt, in plaats van wiek, dan denk ik dat een beetje pijn eigenlijk. Een beetje pijn. ja, precies. Mooi. Nee, maar dit is de eerste keer dat we elkaar in het echt spreekt. En dat is, ja. Maar wie kent elkaar aan de hele zet? Oh, ik moet hem een hozen. Maar ja, wie kent elkaar aan een hele zet oude Twitter. En ik vind het hartstikke mooi dat we al zo lange uitwisselingen hebt. Ik vanuit mijn egocentrische blikpunt en hier vanuit de wereld, de rest van de wereld, zeg maar. Goed, iedereen heeft natuurlijk een plek waar zich met identificeert, denk ik. En ook al ben ik al 34 jaar uit Limburg weg, ik voel me op een bepaald niveau, en vooral door het nog een Limburger, terwijl in heel veel andere opzichten voel ik me helemaal niet Limburger. Ik bedoel, ik ben helemaal niet chauvinistisch, of regionaal chauvinistisch, echt totaal niet. Maar die taal, dat is waarheid wat heel diep van binnen zit. Dat zul je waarschijnlijk herkennen, denk ik. Ja, ik heb dat inderdaad ook een beetje, dat ik aan de ene kant heel groot zie op mijn spraken, maar van de andere kant denk ik van, ja, als geen mens het meer wil, of er geen belang bij heeft, dan ben ik de roepende in de woestijn, zeg maar. Dan kan ik horen leren springen, maar daar hoor je niks aan, zeg maar. Maar wat ik wel kan doen, is leun zoveel mogelijk aanspreken om ze van mijn gelijk te outen. Ja, en wat is die gelijk? Die gelijk is dat wunsch dat het... nu begin ik wensen vragen te stellen. Sorry, dat is mijn... dat maakt niks uit. Dat is mijn journalistieke achtergrond. Is die gelijk dat iedereen zoveel mogelijk in de regio, althans Neder-Saxisch, moet kallen? Of dat er een extra verriekende mogelijkheid is? Of wat is die positie precies? Ja, ik zie het als een extra register. En een heel, voor mij, heel makkelijk register. Ik zin opgegroeid met Hollands, net als heel veel van mijn generatie. We moesten Hollands kunnen, maar we kregen wel een zwaar accent met. En in huis horen we alleen maar plat, Neder-Saxisch. Maar zo gauw als we dat deden, dan zeiden ze nee, dat moet je niet doen, want dat is niet netjes. Ah, echt hoor, ja. Dat is anders dan wat ik op mijn jeugd ken. Want ik had altijd plat toes. Dat voor het enige. Nee, wij moeten goed Nederlands spreken. Dus dat wil wel. Maar zo gauw als ik in Utrecht kom, ik heb in Utrecht gestudeerd, ik heb Engels gestudeerd. En nou, dan zet je in de Ierlanden woonde ook nog. Dat is ook weer deel van het verhaal. Maar toen ik uit Ierland teruggekomen en door de attitude zagen naar bepaalde standaardvormen van het Engels. En dat ze daarnaast ook naar haar eigen, de Keltische spraken hadden. En dan kom je terug en dan hoor je Nederlands met een zwaar accent kunnen. Maar ondertussen, die spraken wat dat accent veroorzaakt, vergeten, zeg maar. Of daar altijd maar dezelfde misverstaan oude herkouwen, of altijd maar, iets wat er is aangekuierd, dat herhalen en dat ook echt geloven dat dat zo is. Terwijl dat er bepaalde misverstaan oude, het is slecht voor u, of het is het vermindert uw kansen op de arbeidsmarkt. En dat is dan misschien ook wel zo, maar dat lus je niet op door uw accent te verbergen, dat lus je op door aan uw accent te laten wennen, denk ik dan. Maar, dus ik kwam terug uit Ierland en op de universiteit we Engels gekeierd. Maar zo gauw al boeten de muren van de universiteit kwam en alle ging op het Hollands, dan kreeg ik in één keer te horen Herman Vinkers en cola en je kent dat wel. Ja, dan wil je meteen op uw accent overrekend. Nou, en dan ging ik de Brabanders nadoen die dat deden, hè, die ging ik dan ook zo na praten. Maar dan zeiden ze, nee, dat klinkt niet bij jou. Nee, klopt. Dat van hoe klinkt ook niet als je mij nou doet. Maar gaat dan ook maar gewoon van uit dat ik dit gewoon zo altijd keuren en dat ik me daar niet voor schamen. En dat ik vind dat anderen dat ook niet hoeft te doen.
Mm. Dus, Vindst u dan ook dat Lu eigenlijk, laten we zeggen Twentenaren of Groningers of zo, als die Nederlands kallen, dat ze met een accent zouden moeten kallen? Of best er toch het liberaler in? ja, dat is een lastig punt. Dat is, aan de ene kant vind ik het heel mooi om te horen dat ze het toch doet. Maar ik denk van, als je iets doet het dan groot, zeg maar. Maar ja, dan kun je ook weer discussiëren over wat groot is en wat niet. Ja, kijk, ik laat het altijd waar horen. Mijn vrouw heeft een vriendin die hier uit Riesenkeurp. Maar dit al jaren in Utrecht en in Den Haag hebben woont. En nou ja, dan kun je met een zware R. En nou, daar hoor je niet aan dat de uit Riesenkeurp. En ik heb me er ooit wel eens aan gestoord dat dan deed. Maar dan denk ik van, ja, je ziet, zoals dat bij ons dan heet, je ziet de hoesbrief verloren. Of je ziet, je weet heel gedriet en zij het gat hebt zitten, zegt ze dan. Maar, Ik versta het niet gans, maar ik snap ongeveer wat ze bedoelt. Ja. maar zo van, je weet hoe beter vuur doen dan zij ziet. Maar ik denk dan van, ja, maar je woont door ook. Dus dan doe je er inderdaad ook gewoon aan dat je aanpast. En ja, ik snap dat wel. En, Ja, ik stelde die vraag ook omdat het is een kwestie waar ik zelf wel eens dikker over nagedacht heb. Zeker toen ik in Amsterdam ging wonen, heb ik mijn eigen accent, of mijn eigen uitspraak van het Nederlands, wel behoorlijk verholles, zou ik maar zeggen. Dus voor West-Randstedelijker gemaakt. Ik bedoel, ik kan niet plat Amsterdams of zo, maar wel ja, een soort standaard. Ik noem het altijd plastic holles. En dus tenzij ik heel meug of emotioneel ben, klink ik tamelijk neutraal. U heeft er niet zo goed waar ik vandaan kom. mm-hmm. Maar dat doe ik in andere talen eigenlijk ook. Als ik Engels kal, probeer ik eigenlijk ook niet met een Hollands accent te kallen, maar met een soort van, ja, mid-Atlantisch, een beetje tussen Brits en Amerikaans in of zo. En als ik Duits kal, ik ben wel eens in het verleden aangezeven door een Duitser, toen ik 16, 17 was. Dat vind ik eigenlijk ook wel leuk, moet ik zeggen. Dat voelt toch een beetje als een prestatie. Ja, dat is een overwinning, ja. Precies, en het is ook leuk om een beetje, ja, wie ze in het Engels zeggen, to blend in, op te gaan in het grote geheel. Mm-hmm. Dus ja, ik vind het een beetje een dilemma, moet ik zeggen. Ik schaam me zeker niet voor mijn dialect, helemaal niet, in tegendeel zelfs. Maar ik vind het ook weer niet heel leuk om Hollands met een zwaar Limburgs accent te kallen. Dus ja. Ja, het gaat eigenlijk twee kanten op, hè. Kijk, bepaalde... kijk, zo gauw als iemand een westers accent heeft, dan klinkt dat voor ons al heel gauw pretentieus en bedweterig. Immers uit het oosten bedoel je? Ja. Ja, ja. Ja, wat voor in Limburgs een grote moel noemen, ja. Dat is een Hollandse grote moel. Ja, dus een grote muil. Ja, een schreeuwert. Een westerse schreeuwert noemen we dat. Ja. Een schrijver, een watchwerk. Het valt me ook altijd op dat Leu in ieder geval uit versterkte gebeen ook harder kuiert. Echt qua volume. Is dat zo, ja? Ja, dat valt echt op. Als je bij ons in Twente op een terras gaat zitten of weet ik wat, dan kun je die wat nu zo aan een tafel zit niet verstaan. Of, dan bedoel ik niet dat ze onduidelijk kuiert, maar dat ze zachte, leise kuiert, zeg maar. Ze past zich aan naar van, ja, een ander hoeft niet te horen wat mij bezig hult. Mm-hmm. En zo gauw als er een Hollander of iemand uit Holland, zeg maar, uit het Westen, gaat zitten, dan kun je direct horen, zeg maar, dan gaat het meteen een stukje harder. En, ja, dat herken ik tot op zekere hoogte wel. Ja, dat is waar. Aan de ene kant is dat misschien dan ook wel weer dat ze zeggen van, ja, ik heb geen schaamte, of iedereen mag me wel horen. Mm-hmm. Maar bij ons is de cultuur dan misschien anders dat wie denkt van, ja, een andere hoeft geen last van mij te hebben. Mm-hmm. Maar ze ziet dat dan niet als last. Nee, de kind zeggen, een ander hoeft geen last van mij te hebben. Maar de kind het ook interpreteren als een soort schaamte inderdaad, of een soort beschettenheid. Dat ze niet wil uitkomen voor wie ze best of wat ze denkt of zo. Dat kan ze ook weer op twee manieren interpreteren. Ja. Je hebt een aantal boeken geschreven. Ja. Kun je daar iets over vertellen? Je hebt bijvoorbeeld Lingo, geloof ik.
Ja, dat klopt. Dat is een beetje ik zal proberen de korte versie te vertellen. Ik heb in het Nederlands een boek geschreven, dat heet Taaltoerisme. Ja? Dat is in het Engels vertaald, maar ook bewerkt en langer gemaakt en een beetje veranderd. En dat is onder de naam Lingo uitgekomen. Okay. Het is ook nog in een paar andere talen uitgekomen. Duits bijvoorbeeld, Spaans, nog een paar talen. En uiteindelijk heb ik weer een Nederlandse editie gemaakt op basis van die Boetelandse edities. Ah. Die editie die heet Lingua. Juist. Het is van taaltoerisme naar lingo gegaan en van lingo naar lingua. En lingua is ongeveer dubbel zo dik. Het gaat over 69 verschillende talen. Ik moet tot mijn schaamte bekennen dat het Saxisch er niet in staat. Limburgs wel. En van het Limburgs, dat is zelfs een beetje bijzonder, omdat het er in 2 versies in staat. Een Hollandse versie en een Limburgse vertaling. Dus 69 talen in gans Europa, van IJsland tot Griekenland, van Portugal tot Rusland en alles ertussen, heel veel. En ik ben er eigenlijk heel groot op. Daar zijn er van 70 of 80.000 van verkocht in gans Europa. Kijk. En dat vind je toch wel heel leuk. Ja, leuk weet gerne over de ene spraken lezen en zelfs, als je het hebt over Neder-Saxisch, want dan ga je deze podcast houden. Ja. Dan, leuk weet het elk niet weten, maar stiekem zijn ze er wel heel trots op, zeg maar. Ja. Oh, sorry. Ik realiseer me trouwens nu dat het niet kans klopt wat ik zeg. In Lingua, de tweede Nederlandse editie, staat wel degelijk een hoofdstuk over wat dan genoemd wordt Nederduits. Ja, oké. Ja. Met de geschiedenis van die taal. En daar staat ook wel in dat de streektalen van het noorden en het oosten van Nederland daar ook onder vallen. Dus het is wel degelijk, het wordt wel degelijk behandeld. Ja. Nee, maar wat ik eigenlijk wil zeggen, is dat iedereen wel gerne over zijn eigen spraken wil lezen. Dus ik kan me voorstellen dat je daar inderdaad wel een goldmine hebt aan het boord. Iedereen wil wel, in ieder geval, een Griek wil gerne over het Grieks lezen. Een Islander wil gerne over het Islands lezen. Zelfs te denken, maar in de Zweedse vertaling hebben ze het hoofdstuk over het Zweeds juist eruit gehaald. Waarom? Dat heb ik aan de directeur van de uitgeverij een keer gevraagd. En hij zag, dat weten de Lugie al. Ik denk dat het toch gewoon niet klopt. We hebben het over een verhaal dat over de jaren 60 ging. En ik denk dat Zweden die, pakweg 89, 99 zijn geboren, dat gaan we ons niet weten. Gaan we ons dus helemaal niet weten. Ja. Wat beschreef je dan in zo'n boek? Stel nou, je hebt het al wat Duits. Wat schreef je dan? Ja, dat verschilt per hoofdstuk. Want ik heb niet één formule die ik op 69 talen toepas. Ik heb eigenlijk 69 formules. Over het Duits, om die vraag te beantwoorden, dat hoofdstuk gaat erover dat jullie het beeld hebben dat het Duits zich heel erg in oorlogen en met legers en met wapengeweld verspreid heeft. Maar dat is helemaal niet zo. Het Duits heeft zich bekend verspreid door migratie van Duitsers, van Prussen, meestal naar het oosten, naar het oosten van Europa. En de enige keer dat het Duits zich met wapengeweld heeft proberen te verspreiden, namelijk de Eerste Wereldoorlog en de Tweede Wereldoorlog, heeft het juist het omgekeerde effect gehad, want ze hebben natuurlijk beide oorlogen verloren. En het resultaat is dat het Duitse taalgebied nu een stuk kleiner is als voor een tijd. Ja. Dus er zijn wel uitzonderingen, maar de grote lijn is dat het Duits zich altijd vreedzaam heeft verbreid en als gevolg van oorlogen kleiner is geworden. En dat is voor jullie een verrassend inzicht. Ken je het Unser Duits? Nieuw-Guinea is dat, hè? Ja. Ja. Dat staat natuurlijk niet in het boek, want dat is niet in Europa, maar ik heb er wel van gewerkt, ja. Ja, ik ook. Nee, maar ik dacht van, misschien weet ik daar iets van. Dat is een Creooltaal, hè? Ja. Duits. Uit de tijd dat een deel van Nieuw-Guinea een Duitse kolonie wordt. Ja, want dat weet heel veel leuning. Dat Duitsland ook heel wat kolonies heeft gehad. Ja, het is ook nog 7, 8 geloof ik, ja. Micronesië, meen ik geloof. Ook Afrika. Ook in Afrika een paar. Ja, Namibië geloof. Klopt, en Tanganyika, wat toen nog Tanganyika hadden. En nog het, wat ik nu vergeten ben. Ja, nou, mooi. Bij die andere 68 hoofdstukken, die gewoon eens even de meest uiteenlopende dingen. Dat kent gewoon over de woordenschat, of dat kent gewoon over de klank, of over de geschiedenis, of over de grammatica. Dat probeer ik dan zo toegankelijk mogelijk te verkloren. En dat zijn altijd dingen die verrassend zijn. En ja, ik probeer het ook wel zo wat te schrijven, dat ze er af en toe eens om kan lachen. Oké, dus dingen waar u
aanspreekt, zeg maar. Ja, en waarvan ik hoop dat ze de lezer ook aanspreken. En dat blik, want er zit al 80.000 beuken verkocht. Ja, dat is als het bekend zeggen, hè? Ja. Mooi. En, maar nog iets anders. Hoe zit dat met dat Vietnamees? Want je hebt geprobeerd Vietnamees te leren. Nou, ik moet eerlijk bekennen, ik ben er vorige week met gestopt. Het is een lelijke nederlaag, maar ik ben er met gestopt. Maar laat ik eerst vertellen waarom ik ermee begon. Ja? Ik heb de afgelopen 3 jaar gewerkt aan een boek over de 20 grootste talen van de wereld. Ja. En een van die 20 talen, dat zou ze niet verwachten, maar een van die 20 talen is het Vietnamees. Dat staat ongeveer op positie 20. Het Vietnamees gaat van een 84 miljoen sprekers, die hoofdzakelijk in Vietnam wonen natuurlijk. Ook die 20 hoofdstukken hebben weer allemaal verschillende invalsheuken. Maar één van die invalsheuken leek me leuk als dat zou zijn dat ik zelf zou proberen een taal te leren waar ik echt helemaal niks van begreep aan het begin. Dat had natuurlijk Chinees kunnen zijn, maar Chinees is wel verschrikkelijk lastig vanwege die karakters. En Vietnamees wordt geschreven in Latijnse letters, gewoon juist wie het Nederlands en juist wie het Neder-Saxisch en Limburgs. Dus ik ben aan Vietnamees begonnen. En ja, dat is wel een pittige uitdaging, kan ik je verzekeren. Maar ik heb woordjes geleerd, grammatica geleerd. Ik ben 3 weken naar Vietnam geweest om me daar een beetje onder te dompelen. Ik heb er wel genoeg van geleerd om heel klein gespreksjes te kunnen voeren en genoeg ervan geleerd om een hoofdstuk te kunnen schrijven. Ja. Maar nu dacht ik, ik hou gevraagd aan mijn docenten, waarom zou ik doorgaan? Ja, en die docenten kosten eigenlijk geen enkel gooierij bedenken. De enige rij die ze houden voor van, ja, als je hier kunt wonen, dan is het heel handig. Ja, dat snap ik. Ja. En als ze een bedrijf wil beginnen, exportbedrijf met Vietnam, dan is het handig. Ja, daar ben ik niet van plan. En als de Chinees wilt leren, is het ook handig, want de talen zijn wel, of het Chinees en het Vietnamees erg beïnvloed. Maar ja, ik wil dus geen Chinees leren, dus ik ben weg op. Helaas. Oké, nou. Het was heel veel tijd en ik heb er niet zoveel aan, dus ja, vandoor. Ja. Maar ja, waar je met Vietnamees heel slim hebt, volgens mij, is diacritische tekens. Ja, dat klopt. En misschien wat 3 per letter. Nou, 2. Geen 3, wel 2. Oké. Ja, maar zo zit het er wel goed namelijk. Diacritische tekens om de klank te veranderen. Juist wie in die spelling heb je op de A soms een bulkenstoorn, een rundjestoorn. En dan is het denk ik een O. Ja. Dat soort dingen hebben ze in het Vietnamees ook. Met daarneven hebben ze in het Vietnamees ook nog heel veel diacritische tekens, 5 namelijk, om de toon te beschrijven. Dus ze maken onderscheid tussen bijvoorbeeld, wat we zeggen, naam. En nog een paar mogelijkheden. Dus het kent hem gewoon, het kent een onger gewoon, het kent zelfs op verschillende manieren een onger gewoon. Ja. Een gelijke toon weg te blijven. Nou ja, dat moest je ook opschrijven, want anders dan wist het niet. Ook een van de dingen die het Vietnamees voor de meeste Europeanen, of eigenlijk voor alle Europeanen, heel lastig maken. In het Limburgs een heel klein beetje gewend aan tonen, want we hebben er 2. We maken onderscheid tussen bijvoorbeeld weg en weg. Maar ja, dat zijn er met 2. En wat is het verschil? Het verschil is dat weg, dat is enkelvoud, en weg, dat is meervoud. Oh, oké. 1 weg, 2 weg. Maar het is niet zo dat het ene bijvoorbeeld molder en het andere peert betekent of zo? Nee, dat heb je in een hele enkele keer. In mijn dialect heb ik bijvoorbeeld snieën en snieën. Sneeuw en snijden. Ja, sneeuwen en snijden, precies. Dat hebben ze goed, zowel in de omgekeerde volgorde gelukkig, maar dat is het goed verstangen. Oké. Complimenten. Dus haak denk ik ook een beetje van de context af. Dat denk ik zeker, ja. Als het Swentjes snietje, dan is het meestal met sneeuw. En als het met snietje, dan is het meestal met een scherp vuurwerp. Ik denk dat het bij ons met klinkenlengte het verschil is. Maar wie hebt ook snie en snie. Ah ja. Dus, ja. Maar dan is het een beetje omdat daar de D in voor is zoveel. Dan wordt bij ons, hoe noem je dat? Ja, dan wordt assimileerd of
gelineerd ervoor natuurlijk. Dat weet ik niet. Nou, in ieder geval in heel veel plekken in intervocalische positie wordt de D daar heeft verloren. Dus, dat heb ze flink doorgeleerd, hè? Ja. Dus te vrij en ja, maar dat soort woorden. En meestal wordt het ook een beetje de neuze uitspraak. Dus snie niet en snie wa. Dat is een beetje door de naas. Ja. Een beetje nasaal. Ja. Maar ik heb natuurlijk een aantal leuren vragen van, goh, ik ga mijn gast om door een keien. Dat is den en denne. Heb je daar nog vragen voor? Nou, dan komt er natuurlijk vanuit Noord-Duitsland komt een aantal vragen. Dan zit vaak een hele gedreven leur. Dat is hartstikke mooi om daarmee samen te Sorry, wat voor leur is? Gedreven? Ja, juist. Ja. Mm-hmm. Gedreven leur. Vielleicht hätte wat te zeggen over grensoverschrijdende communicatie. Dat gaat met Limburgs ja ook. Ja, dat klopt. Dat gaat met Limburgs ook. Maar het puntje is binnen ik ken vooral Zuid-Limburg. Binnen Zuid-Limburg, dus in het oosten van Zuid-Limburg, zoals Kerkrooy, Vols, Wiele en nog een paar plaatsen, daar kallen ze een dialect. Ja, dat is eigenlijk meer Duits als Limburgs. En ze kennen heel goed kallen met Pruisje. Mm-hmm. Ze kennen eigenlijk niet zo heel goed kallen met Angel Limburgers. En een vriend van mij, dat heel goed vielen. En we kallen eigenlijk altijd Hollands met een. Want ja, ik verstond die dialectjas. Ik verstond Maastrichtenaren en ik verstond die uit Venlo en uit Remun en uit Zittert. Dat is allemaal geen probleem. Dus er loopt eigenlijk een soort taalgrens door Zuid-Limburg. En in het oosten kennen ze goed over de grens herkallen. Maar als ik met Pruisje wil kallen, dan kal ik gewoon Duits. Dat is echt het handigste. Mm-hmm. Oké. Ja, ik verneem dat zelf ook een beetje, want ik maak er altijd natuurlijk een punt van, om zoveel mogelijk plat te krijgen, als ik een paal over ga. Wie zegt dat ook, een paal over? Maar ik kom dan in het Münsterland terecht, en in het Münsterland is het plat, een heel stukje voort, zeg maar. Wie heeft heel lang die grenzen gehad, waardoor het besef van die grenzen het idee ontsteunt dat ze heel ver van het centrum ligt van Nederland. Mm-hmm. En waardoor we heel beholden ziet met onze spraken, zeg maar. Heel veel leuk kan je het nog dialect van, wie hebt nooit wat anders, home, zeg maar. Mm-hmm. Maar in Duitsland, de hele grote steden als Münster en, wat ligt er allemaal nog meer. Mm-hmm. Dus daar is veel meer, invloed van Boeten of Hennekum. Münster is voor mij ook een studentenstad. Osnabrück is een Münsterstad. Ik moet trouwens van de Duitsers Ossenbrugge zeggen. Want dat is goed plat. Mm-hmm. Maar er zit heel veel amba's van Boeten of Hennekum. Hetzelfde als waar je bij ons in Eske hebt. En in Almelo en in Hengelo. Maar als de Boeten nog mee, dat kan je nog een beetje plat. Maar de invloed van oude ver, zoals je dat dan noemt, is dat een beetje voort, zeg maar. Nou, dan moet ik wel zeggen, de huis over Enschede, zal ik maar zeggen, Enske. Yeah. Mijn papa is daar opgegroeid in Enschede. Oh. Hij heeft Limburgse ouders, maar hij is geboren en opgegroeid in Enschede. Maar die kalde in zijn jeugd wel Twents. Die kalde toes, weet ik niet zeker, Nederlands of Limburgs geloof ik. En op straat kalde hij met zijn vriendjes, en op school kalde hij met zijn vriendjes Twents. Dus ook de import, die kent het wel. Ja, nee, ik wil ook niet zeggen dat het helemaal niet is allemaal door de nieuwkomers, zeg maar. Want ik ken zelf ook een vrouwke, wat hier voor de leefde hen is kwam met een of andere vrachtwagenchauffeur. En die kwam zelfs uit Sardinië. Ah. En dat is prachtig om te horen, zoals ten heel mooi ouderwets Riesens kan. Maar wel met een Sardijns accent. Ja, wat leuk. Ja. Sardiens, moet ik ook zeggen. Maar ja, het is net wat zengeriger en wat... als ze wat geagiteerd raakt, zeg maar, wat opbeweun, dan komt er ook nog wel wat meer Sardiens bij tussen duur, zeg maar. En dat is dan heel grappig om te horen. Ja. Maar zeg maar vooral onze klinker- of medeklinkerclusters, daar hebben we dan moeite met. De volgende vraag is... wat door spraakmodernisering en renormalisering van mindertalspraken als likwaardige alldagsspraken? Wacht even, dat snap ik niet meteen. Kun je dat nog eens een keer zeggen?
Wat de spraakmodernisering en renormalisering van Mindertalspraken. Wat is renormalisering? Wat is renormalisering? Dat concept ken ik niet. Ja, dat vraag ik me ook af wat daarmee bedoelt. Maar kijken en dan even door den grensoverschrijdende aspect met binnen. Ik zou me kunnen voorstellen dat hij of zij het bedoelt wie standaardisering van de regionale talen, van de streektalen? Ja, of... ja dat was überhaupt, of overheupt moet ik van u zeggen, maar overheupt moet ik zeggen. Ja, dat was de aanleiding voor dit gesprek volgens mij. Dat iemand wil zeggen over de standaardisering van ons Neder-Saxisch of streektalen in het algemeen. We houden het dan een keer over inderdaad, of doe het dan een keer over online. En ik heb daar wel eens met andere sprekers van het Limburgs over gekald, over gediscussieerd. Sommige lui bepleiten dat om een soort standaard Limburgs te creëren. Maar ik vind zelf dat ze door met, en die redenering kan ze ook ophangen voor het Neder-Saxisch. Ik vind zelf dat ze door met het paard achter de wagen spans. Want wat ze dan krijgt. Kijk, ik zeg het nu zo. Als ik Nederlands kal, hier in Amersfoort of met verder nog, dan houd ik me tamelijk aan de standaard taal die hier in Nederland gesproken wordt. Als ik Limburgs kal, dan kan ik echt, wie meer dat schnabel gewachsen is, wie ze in Duits zeggen, wie ik wil, wie ik het voor mij natuurlijk voelt. Dat is inderdaad ook een uitdrukking die ik vaker heb gehoord, zoals mij de snabel woesten is. Ja, juist, ja. En als ik kal met een vriendin op mijn streek, dan kalt ze Maastrichts en ik kal mijn mengelmoesje, want ik kan niet eindduidelijk lokaal dialect, dus een beetje een mengelmoesje van papa, mijn mam en het dorp ook ben opgegroeid. En dat is allemaal prima. Als er nu een standaard Limburgs bestaat, dan moet ik mensen weer een tweede standaardtaal gaan leren en dan ben ik eigenlijk mijn dialect weer kwijt. Ik zie daar echt het voordeel niet van. Het voordeel zou kunnen zijn dat ik dan kan opschrijven. Ja, waarom zou ik het willen opschrijven? Als ik kan kiezen tussen een standaardtaal die ik goed ken met 21 miljoen sprekers en lezers, of een standaardtaal, het Limburgs, van misschien 500.000 of 1 miljoen lezers, ja, dan weet ik wel hoe ik de voorkeur aan geef. Dus ik denk, een standaardtaal is hartstikke nuttig, maar eigenlijk heb je voor de eigen samenleving aan één genoeg. Nou ja, en als je dan die ook nog in de boetewereld wil begeven, dan is het Engels handig natuurlijk, maar dat is een andere discussie. Dus nee, zo'n Limburgse standaardtaal, iedereen moet doen wat er niet loten kent, maar ik heb het niet. En diezelfde redenering zou ik ook voor het Neder-Saxisch ophangen. Het enige verschil is misschien dat ze dan te maken krijgen met Nederlands en Nederlandse Neder-Saxisch sprekers en Duitse Neder-Saxisch sprekers. Dat heeft een beetje toegevoegde waarde. Maar goed, dat zak ik er ongeveer tegenaan. Ja, nou dat is inderdaad een van de dingen waar ik ook wel minder bedenkingen bij hebben. Wie kunt inderdaad een standaard, maar net als je zegt, zo gauw we daarmee begint, dan zet hij alle lokale dialecten elk voort als niet standaard, waardoor ze eigenlijk 2 standaardspraken tegenover zich hebt en nog minder bestaansrecht hebt. En daarbij, zoals ik net in het begin van het gesprek ook al zei, hoe zeg ik dat nou? Wie valt nou terug op die lustenspraken, op dat receptieve meersprakigheid? Ja. En dat hult ons scherp, zeg maar. Dat hult ons, wie hebben inderdaad, wat hij zegt, een talent om klankvariatie te accepteren en te begrijpen. Ja. En zo gauw je een standaard hebt, dan is dat weg, inderdaad. Ja. Maar van de andere kant, de wereld wordt steeds digitaler, steeds meer online. En als ik dus, bijvoorbeeld, dat heb ik voor mij ook een keer eerder in een andere podcast gezegd, als ik deze podcast te meer weer uploaden op YouTube, dan moet ik aangeven in wat voor een spraak dat is. Ja. En ik kan geen plat kiezen, want dat heeft geen standaard, dus dat kan niet als spraakoptie in YouTube worden ingevoerd. Als ik dat wil, zeg maar, dan moet ik dus afkiezen of het is Nederlands, want ja, ik kan je Nederlands, Neder-Saxisch, maar dan kun je misschien de Duitsers het weer niet groot vinden, omdat ze zoekt op naar andere spraken. Is er geen overkoepelende term voor het Neder-Saxisch en het Nederduits?
Ja, wie zit steeds meer bezig om de term sassies te gebruiken. Wie weet dat dat inderdaad ook voor het dialect wordt gebruikt in Oost-Duitsland, rondom Dresden. Daar horen we les heel vaak wat over, of met Chemnitz en alles. Maar eigenlijk is dit de oorspronkelijke naam eigenlijk. En kijk, je hebt dan Neder-Saxisch, maar er is ook een Opper-Saxisch en er is een Old-Saxisch. Waarom noemen we dat niet gewoon Saxisch? En dan... Ja, want het probleem van dat uploaden naar YouTube, dat ze dan een taal moest kiezen, dat begreep ik. Dat is een heel praktische overweging. Maar ook als YouTube bijvoorbeeld de optie Saxisch zou toevoegen, zou dat nog niet betekenen dat ze voor de podcasts in een of andere standaardtaal moest gaan doen. Dan kent ze nog helemaal gewoon die recentse variant van het Saxisch gebruiken, van het Nederlands. Dat is helemaal waar. Ja. En wat ik wel heel goed vind, en dat gebeurt zowel in het Limburgs als in het Neder-Saxisch, doe best er zelf bij betrok, dat is dat ontwikkelen van eindschrieftaal. Niet een standaard schrieftaal, ik zeg het niet goed, het ontwikkelen van eindspelling. Niet een standaard schrieftaal, maar wel dat is de conventies afspreekt. Als de klank bedoelt, dan kent ze dat het beste zo opschrijven. En als de ene Limburger dan gemakkelijk wil zeggen, de andere gemakkelijk, dat zijn twee verschillende klanken, dan schrijft ze die een beetje verschillend. Maar als ze twee keer dezelfde klank hebt, dan wil ze eigenlijk niet dat het op 3-4 verschillende manieren wordt geschreven. Want dat maakt het lastiger om dat dialect van die Angerlu te snappen. Ik heb altijd erg moeten lachen dat Geer in het noorden en oosten zo'n ruzie houdt of ze de O-klank als AO of als OA schrijven. En ik begreep dat de stoel, of in ieder geval een groep voor stoel deel van het boek maakt, door dus die A met dat bulken, die Scandinavische A van gemaakt. Klopt. Nou, dat vind ik een heel slim en goede oplossing. En dat is hartstikke nuttig in mijn ogen. Ja, maar heel veel lui zeggen, dat is niet te exotisch. Maar je moet ergens beginnen. En we hebben inderdaad de kijk niet naar de uitspraken, maar we hebben de kijk naar de woordherkomst, naar de oorsprong, zeg maar. Want de uitspraken is zo verschillend, zeg maar. Mijn moke moet riesen en mijn vaken moet eter. En die twee, die klinkt alweer totaal verschillend. Vindt ze zelf. Ik vind nog wel met van. Maar dus dat geeft wel aan hoe slim uitfaseerd die dialecten eigenlijk zijn. En dus kan uitspraken nooit een goede richtlijnen zijn om ene standaard schrijfwijze te bedenken. Ah, zo. En, dan is misschien uw project met die spelling juist een beetje anders dan ik dacht. Maar de kern blijft volgens mij dat iedereen toch mag kallen en schrijven wie je dat zelf wilt. En dat die flexibiliteit over en weer een belangrijk element blijft, toch? Ja en nee. We proberen heel slim de oorsprong te laten zien. Binnenkort, ik heb zelfs in het Hollands een artikel geschreven en Sterre Leufkunst, die ken je misschien wel. Ja, die ken ik ook. En dan is daar nu naar het kijken en of dat nog uitgebreid kan worden. Maar ze zegt dat zal wel heel goed kunnen op Nederlandistiek.nl. Maar daar ga ik wat dieper op in. Wat ik hoe die schrijfwijze nou eigenlijk werkt. Maar het gaat terug op wat voor klanken had het Old-Saxisch. En hoe zit die klanken per dialect ontwikkeld? En als u dan bijvoorbeeld de E neemt, zoals we nu een E of EA schreeuwt, of EI. Dus zit eigenlijk op veer, in alle dialecten op veer verschillende wijzen ontwikkeld. En we kunnen dus al die E's van al die dialecten vangen met die veer verschillende weergaven, zeg maar. En het hangt dan van het oorspronkelijke woord af wat voor een E je moet kiezen. En dat staat dan eigenlijk niet altijd in verhouding met hoe je het nou uitspreekt. Maar je kunt het dan wel zo lezen. Dat deed een beetje denken aan de spelling die in het Nederlands in de 19e eeuw besting, waar ook dat soort etymologische overwegingen aan ten grondslag lagen. Dat is de ene O-klank als een dubbel O schreef en de andere O-klank als een enkel O, van kopen, lopen, horen. Ik weet de voorbeelden niet precies, maar dat voor een soort gelijke redenering, geloof ik. Ja, en het is inderdaad wat lastig om daar in te komen. Ja. Maar het is eigenlijk hetzelfde als met de Nederlandse lange ei en de korte ei. Ja, juist. Ja, die klank klinkt nooit hetzelfde, maar vroeger niet. En daarom schrijven we die nog altijd verschillend. En misschien is dat voor
uw dialect nou misschien wat contra-intuïtief. Ja. Om er maar een deftig woord in te gooien. Denkt gevoel in. Maar, maar dat is... je bent er maar gewoon aan wennen, denk ik dan. Ja, ik heb er gemengde gevoelens over. Want het maakt het wel het schrijven moeilijker voor de gewone sprekers. Zeg maar. Ja, dat is waar. Maar ik denk dan, hiermee kun je het ook eenduidig op school invoeren. En zo, want nu is het altijd van, ja, wie wilt wel wat met plat op school doen? Wie hebt een klein beetje geld. Maar al dat geld wordt nu besteed aan bijvoorbeeld, als ik kijk, er wordt een blad ontwikkeld, dat heet de Wiesneuzen. Dat is een blad voor basisschool, voor lagere school. Dat is begonnen in Drenthe volgens mij. Maar dan begint de Noord-Oude-Rieselaars, die heeft het nou ook over. Maar die zegt dan van, ja nee, maar het is Drents, daar kan niks met. Dus daar moet een commissie moeten zich over buigen om dat in een andere schriftwijze te zetten, zodat het de Noord-Oude-Rieselse schriftwijze is. Nou, en dan hebben ze gezegd van, ja, maar we hebben niet zo heel veel budget, dus dat wil ook gerne in Twente zo invoeren. Maar dan kan ik me nog aan voorstellen dat heel Twente op de achterste benen komt, omdat het, ja, maar dit is niet zo als wie het in Twente schreeuwt. En ik was er vanneer bij een bijeenkomst, waar ik deze schriftwijze presenteer, moet iemand heel trots vertellen dat ze nu een commissie hadden om het in de Achterhoekse waldspelling om het te zetten. De Wiesneuzen. En dan denk ik van, ja, je lacht, maar dat is dus iets waar, ja, dan denk ik van, hoe zijn we mee bezig met elkaar? Ja, wat ik wel een leuk alternatief vind voor dit soort problemen, is wie het gebeurt op de Limburgse Wikipedia. Ja. De Neder-Saxische Wikipedia, dat ken ik niet zo. Dat bestaat ook, dat weet ik. Maar de Limburgse, daar staat bij ieder artikel, en soms zelfs per alinea, in klein lettertjes boven. Dit stuk is geschreven in het Noorbergs, het IJsders, het Heijes, noem maar op. Zo gaat het inderdaad ook op de Neder-Saxische Wikipedia. Dus, maar dan hebben ze hetzelfde wie in de spreektaal, namelijk dat lu gewend raken en gewend blijven aan de diversiteit die er in het echt ook bestaat. En als je het wilt veranderen, dan wordt je vriendelijk gevraagd om te proberen in de stijl, in de dialect eigenlijk van die plaats te blijven. En dat hoeft niet perfect, maar iedereen vult dat wel aan, zo ongeveer. Of de kiks even naar anger woord, wie die geschreven staan, en dan denk je, dat is ongeveer zo. Ja, maar geeft dat niet een beetje voorbij aan het doel van schreeuwen? Denk ik dan. Maar je kunt zich afvragen of de regionaaltaal, of het zo belangrijk is dat die geschreven wordt. Ik vind het belangrijk dat het mogelijk is, maar waarom zou we per se dat heel veel willen doen? Ja, nou ja, dat is inderdaad weer een oude werking die je kunt maken. Ja, plus, vergeet niet dat tot de 16e eeuw of zo, 17e eeuw zelfs, de grotere talen, het Nederlands, maar ook het Engels en het Duits, helemaal geen standaardspelling houden. Toen wordt het ook geschreven en gelezen en lu gingen er heel pragmatisch met om en probeerden een beetje gemiddelde spellingen te gebruiken en de heel lokaal woord, die vermeden ze een beetje, en ze gebruikten dan weer andere synoniemen waarvan ze wisten dat die vuil gebruikt voeren. Zeer pragmatisch, dat spreekt me wel aan. Ja, wat ik me altijd zo opvalt bij het Limburgs, is bijvoorbeeld het woordje zo. Iedereen zegt dan zoe. Ja, zoa of zo. Zoa, ja. Of zoe. Ja. Maar waarom neem je dan niet geen middenweg af? Neem je dan geen middenweg vuur en laat hij dan wat zoe zeg het uitspreken als zoe? Dat is eigenlijk een beetje hetzelfde als wat met Engels nog gebeurt. En maar iemand anders dat zo zeg het op zo uitspreken. Nou ja. Wat ik bij Limburg zijn heel veel dubbele klinkers met trema's en dat is toch, ja. Ja, we doen het toch niet voor u, we doen het voor onszelf. Maar, ik snap hem. Maar dan ga ik toch weer terug naar wat ik eerder zag. Dan ben je eigenlijk weer bezig een nu standaardtaal in te voeren. En we hebben al een standaardtaal, dat is het Nederlands. Dus ik zie de meerwaarde ervan gewoon niet zo. Wat mij betreft,
Ik vind het prettig om af en toe in e-mail of op sociale media of eens een keer als ik een tekst voor mezelf schreef, om dat dan ook te kunnen doen, en zodat ik een beetje weet wat een handige manier is om al die klanken op te schrijven, en dat het ook een beetje consistent is, niet de kans niet anders. Maar ik vind het niet zo belangrijk dat het ook van persoon tot persoon, of van dorp tot dorp, en van regio tot regio consistent is, want ja, ik zie de meerwaarde niet, en ik vind juist het onderhouden van die diversiteit misschien nog wel nuttiger. Mm-hmm. Nou, ik denk dan altijd van de diversiteit komt weer naar boeten, zo gauw wij het gaat uitspreken. En de uitwisseling te stimuleren, wat wij nu heel vaak krijgt. Ben je er nog? Jij bent er nog? Oké. Ik ben aandachtig aan het loesteren. Ik was even stillen. Ja. Wat we hier in Twente, of in het hele Neder-Saxische gebied, heel slim hebt, is wie kijkt niet weer als ons enge kringske, zeg maar. En zo gauw als het ook maar iets anders schreeuwen wordt, dan wil je er niks meer mee te maken hebben en zeggen van, dat is geen groot plat. Ik denk ik woon dus niet meer in Limburg, dus ik kan het niet helemaal met zekerheid zeggen, maar mijn indruk is dat dat metvalt. Sterker nog, er is een aantal jaren geleden er zijn 2 vertalingen van Asterix verschenen in het Limburgs. Ik bedoel in heel veel talen natuurlijk, en misschien ook het Neder-Saxisch, maar ook het Limburgs. En het leuke is dat door de verschillende groepen die optreden, die met door dus de Romeinen, de Galliërs, een of ander lijntje hoe ze naartoe gaan, ik weet niet meer welk lijntje het wordt, die hebben allemaal verschillende Limburgse dialecten. Die spreken verschillende Limburgse dialecten. Dus de Galliërs kallen, ik weet het niet meer, laten we zeggen Maastrichts, en de Romeinen kallen Zitterts, en de lui de Germanen kallen Vinloos. Mm-hmm. Nou ja, en als de Limburger bent, dan best je vervoed met die variatie. En dan is het heel grappig dat ze terugzuurs in die spreekbellen. Yeah. Dus het is geen probleem. Het is eerder een wie zou ik zeggen, een instrument, je hebt extra's. Ja, het is natuurlijk mooi om uw enge dialect terug te zien. Maar denk je dan niet dat anderen zeggen van, maar ik kan dat niet lezen omdat net even een eetje verkeerd door mijn stil is? Nee, dat is niet zo. Dat is niet zo. Tenminste, die lui zullen er zeker zijn. Hè? Ik bedoel, dat geloof ik best. Maar het boek, die vertaling is toen heel groot ontvangen, omdat de Limburgers juist die verschillen zo leuk vonden. En een slim toepassing, slim in de Limburgse betekenis van het woord, een slauw toepassing vonden van de verschillen. Ik was een vraag aan het lezen, hoor, maar excuus. Oh, dat is niet gehoord wat ik zag. Nee, ik heb nogal een sterke focus, zeg maar. Het staat op de band, het is opgenomen, dus ik kan de zaak luisteren. Ik heb een vraag van Arne. Arne kun je goed lippen. En dan kan ik heel goed lezen, omdat hij dezelfde schrijfwijze heeft als ik doe. Maar Arne zegt, Limburgs Zuid-Neder-Franks is ook in de spraak-dialectstrijd van onze spraken interessant. Limburgs, een dialect, Duits, als man wat. Oh, nou, sorry, dat snap ik niet. Toch niet zo duidelijk. Zal een Nederlands dialect zien. Maar wie spreekt een Duits dialect of schoon onze spraken dicht bij het Nederlands is als Limburgs. Ik denk dat wat hij bedoelt te zeggen is, hoe wordt er in Limburg gekeken naar het verschil tussen spraken en dialect. Besteedt het besef dat Limburgs een eigen sprake is, of dat het meer een dialect is? Of, ik vind het moeilijk om te zeggen wie de Limburgers over denken, omdat ik gewoon niet met dat dik in Limburg kom. De lui die ik spreek, die beseffen in ieder geval wel dat het als een streektaal erkend is en ook wel dat het in ieder geval geen slecht Nederlands is. Ik bedoel, toen ik heel klein was, toen dacht ik, het Limburgs is een soort raar Nederlands. En pas toen ik het opgroeide, toen dacht ik, het is gewoon Angers en er zit systeem in en het is ook Johan en zo weer en zo weer. Mm-hmm. Maar wie sterk dat besef op dit moment is onder de Limburgs-taligen, dat zou ik eerlijk gezegd niet durven zeggen. Oké. Nou ja, volgens mij is begint het bij ons het besef een beetje te komen dat je echt wel wat bijzonders hebt hier. Hier is inderdaad ook heel slim, omdat het ook niet echt duidelijk is aan te wijzen waar het Neder-Saxisch begint en waar het ophult, zeg maar. Mm-hmm. Het is heel slim. Als je kijkt op de Veluwe, dan klinkt het dan een stuk Hollandser als, mijn twijs.
En Merices-Twijs klinkt misschien nou weer een stuk Hollandser als het Oostwijs, hoe ze weer met doe begint en, en allerlei vreemde klankverkortingen hebt. Nou, vreemd, dat is meer misschien niet het goede woord, maar maar nou ja, bijvoorbeeld ja goed, ik zeg nu moet ik even denken, bijvoorbeeld tegel, ik zeg dat met een e, tegel, maar in Oostwijs zeggen ze tegel. Oh ja, dus in tegels maken is ook een tichelaar in het Nederlands. Mm-hmm. Een ouderwets Nederlands dan. Ja. Dat is ook zo'n korte klank. Nou, volgens mij, ik zie hem wel aardig duur. Heb je nog dingen die je kwijt wilt? Ik heb hier niet een liesje liggen, nee. Ik denk dat we moeten agree to disagree over wat nu wiesheid is op het gebied van standaardisering van de streektaal. Ja. Maar ik zou zeggen, blijf zich ervoor inzetten en kijk wie het komt. Ik bedoel, als het aanslijt, dan ben ik de laatste om daar negatief over te denken. Dan denk ik, dat is er gewoon gelukt hoor, in het oosten. Mm-hmm. En wie vind ik het nog wel leuk, even een beetje aanbieden bij de Oostelingen. Ik ben, doordat mijn vader uit Enschede komt, ben ik al ons leven fan van FC Twente. Ja, dat is als mooi. Als Twente verliest, dan is echt mijn weekend een beetje... En als Twente wint, dan heb ik een goed weekend. En ik ben toch afgelopen mei, geloof ik, toen ze degradeerden, ook behoorlijk uit het veld geslagen geweest. Maar in 2010 heel erg blij geweest toen ze kampioen worden. Ja. Dus ik heb nooit in Twente gewoond. En ik ben met 2 keer in mijn ganse leven bij een wedstrijd van ze geweest. Echt in de goalsvesten. Mm-hmm. Maar het zit wel diep. Dus wat dat betreft heb ik een klein linkske, een klein verbandje met het oosten. Hartstikke mooi. En die woont in Amersfoort, hoe het vroeger ook Neder-Saxisch werken. Ja, dat klopt, want ik weet dat ze in Bunschoten-Spakenburg, dat is hier 10 kilometer weer op, daar wordt van gezegd dat het dialect nog duidelijke Neder-Saxische invloeden vertuint. Ja. Ja, dat wordt inderdaad zeg. Nou ja, daar hebben we inderdaad ook iemand voor in ons Nisassisch schriftwijze groepje. Net al weer van weet. Van de Kump van de Veluwe en maar dit is, ik denk voor hem nog het grootste. Voor hem is het denk ik nog de grootste tradenwes om zich aan die schriftwijze aan te passen. Want sorry, de grootste wat zei ze? De grootste treden, de grootste stap. Ja. Ja, om die schriftwijze aan te leren. Want het Veluws is vrij verholhast. Ja. En ze moeten dus echt een denkstap maken om het wat Neder-Saxischer te maken. Terwijl ze een enorme denkslag moet maken om het weer op zijn Veluws uit te spreken, zeg maar. Dus ja. Dat is echt een soort Neder-Saxisch imperialisme op de Veluwe. Nou ja, vooral vanuit Duitsland, hè. Want ja, wie wordt er allemaal met geconfronteerd hoe slim de Hollandse expansie hebben was voor ons. En ook het idee, het oude koepelende idee dat het Neder-Saxisch altijd maar een verbasterd Hollands was. En het dus eigenlijk niet zoveel uitmaakt dat het wat Hollandse was. Dat heeft er toch wel voor gezorgd dat de grenzen tussen Nederland en Duitsland goed vernembaar is. Ja, maar het Hoogduits heeft ook heel erg invloed gehad op het Nederduits, denk ik. Minder. Ja, het is toch wel... Er zit natuurlijk voor neologismen en nieuwe woorden en zo. Kijk ze wel naar het Hoogduits. Maar als je kijkt, bepaalde klankdrehing en bepaalde oorlog vocabulaire, wat ze wel bewaard hebt, dan denk ik van, nou, dat doet ze mooi, zeg maar. Heel veel woorden die we niet meer kent, ja, die gebruiken ze dan nog volop en is voor haar heel normaal. Mm-hmm. Ja, een beetje zeg maar, het gevoel dat het voor ons vult het wat ouderwetse, zeg maar. Ja, ik snap het. Ja. Interessant. Hey, Martin, hartstikke bedankt voor dit interessante gesprek. Ik vind het erg leuk. Ik ben blij verrast dat ik eigenlijk bekans alles verstond wat toe zei. En ik hoop dat ze ook het meeste op zijn stangen weg zag. Ja, behalve dan dat het af en toe even een keer hapen met de techniek. Maar voor de rest... Ja, maar dat is eigenlijk ook weer een mooi verhaal trouwens. Ik zit ooit op een studentenVSWS in Nijmegen.
En ik was toen aan een beetje bezig met het Twijs en met de Neder-Saxische spraak als geheel. Er leeft in Nederland heel slim het idee dat hij zingt van, er leeft heel slim het idee dat als we allemaal onze eigen spraken spreekt, dan verstaan we elkaar niet meer. En met een paar pilsjes op heb ik toen ik kwam toevallig een Freesk en een Limburger tegen. En toen heb ik de stoute schoenen aangetrokken en dan zeg, zo het eens proberen. En dat heeft hij niet doet, maar hetzelfde tussen U en Mino, als hij één muiten neemt om de oren aan elkaars klanken te laten wennen, dan kom je in een heel einde. Ja, zelfs met de Fries. Zelfs met de Fries, ja. En ik heb het later zelfs nog een keer geprobeerd, want ik heb deze schrijfwijze een keer in Talenpaviljoen gepresenteerd. Dat is nu, Leeuwarden is tegenwoordig dit jaar culturele hoofdstad. Ja. Maar daar valt het me ook op hoe goed als ik met mijn Twijs met de Freesken kon kijken. En het was zelfs zo dat ik de Freesken beter versteun als zij mij, omdat zij dat nog niet gewend zijn, zeg maar. Maar daar in Nijmegen, ik weet niet hoe ze dat in het Limburg zingt. Maar... Ik zeg meestal Nijmegen, maar dat is niet zo heel gebruikelijk, moet ik eerlijk zeggen. Oké, ja, zelfs bij ons. Hoe verder al van het centrum afkomt, hoe minder makkelijk al... Nou ja, we hebben het wel over Orken, Kullen en bijvoorbeeld ook Rome. En Berlijn en Parijs. Ja. Dat dan wel allemaal. Maar Nijmegen is een beetje een twijfelgeval. Ja, staat hij dalwees. Nee, maar we hebben een heel mooi naam gehad en het ging allemaal prima. Dus hartstikke mooi. Nou, Gaston, bedankt. Heel graag gedaan. Ik ben benieuwd wat ze ervan maakt. Ja, ik ook. En ik denk dat je zat hebt om sowieso een hele podcast met de film. Dat doe ik ook. Ja, is gewoon... Ik vind het ook mooi dat het wat lusser is en dat het wat meer een gesprek is dan een interview. Oké, prima. Gelukkig bedoel ik, dat is dat niet vervelend vind. En als er nog een aanvullende vraag hebt van de week, dan neem ik even contact op. Dat is, ik ben gewoon niet aan het werk, dus dat is geen probleem. Nou, dat is hartstikke mooi om te weten. Gaston, bedankt. En, een goed weekend weer. Ja, van hetzelfde. Met de FC Twente overwinning van gisteravond. Ja, dus dat is ook weer misschien dat ze een paar rode kaarten houden moeten krijgen, maar die hebben ze niet gekregen. Dus dat is dan nog goed afgelopen. In Twente skiën te zonnen, dus. Ah ja, hier ook, ja. Dus, een mooie dag. Goed. Gaston, bedankt. En tot op internet, tot online. Ja, tot online, tot tweets. Tot tweets, precies. Hoi. Leuwie hebt dat weer een uur volle lult. Zo zien we weer de tijdvlug hij willen hebt. Hij vraagt voor Gaston. Dan kan je terechten op Twitter. Zijn Twitternaam is taaljournalist. Kun je gewoon opzoeken. Hij vraagt voor ons of hij opmerkingen. Of hij zegt van schij uit te nullen. Of ga maar door met uw leven. Hij ideeën hoe het anders eens een keer ook uit hebben. Laat het ons weten op weltspraken@gmail.com. Hier luidt bij, middag, lange zat. Ik zal zeggen, goed gaan. Tot morgen. Adjo.